Wiel, dit is de Papaverflat midden in de wijk Heilust. En die gaat plat, maar waarom eigenlijk? Er zijn twee redenen voor. Op de eerste plaats is deze flat nauwelijks nog geschikt te maken voor ouderen om te bewonen. En in deze wijk wonen heel veel oudere mensen. Dus daarnaast is de flat energie onvriendelijk. Een flat slopen betekent dat je eerst alle bewoners een nieuwe woning moet geven. De Papaverflat is bijna leeg als we er eind december filmen. Hein en Annie Krutsen beleven hun laatste weken op de 3e verdieping. Na 26 jaar woongenot en 2 jaar afzien. Hey, op de Jan voelen we nog met 3, dus met Ivo ben nog met twee man. Dat is niet gezellig, hè? Nee. Dat is echt leegloop. Ja, zo heimlich is Unheimlich. dat. En het ook weer gekomen, we gingen horen, want ik hier in Roet eet wonen. Ja, wij deden het, wij kunnen het nog, wij woonden het nog. Je voelt je niet op een gemak, maar. En soms hij al Jan niet, nee. Echt niet. En, Want dan ga je het soms met de hondenhoes, ik ga het soms niet met de duurhoes. De veiligheid proberen we zoveel mogelijk in stand te houden door extra beveiligingsinstanties in te schakelen. Politie wordt ingeschakeld, er is het groen om het gebouw heen is al weggehaald, dat er niet in de avonturen gekke dingen gaan gebeuren. Er komt camerabewaking, de huismeester loopt wat vaker door het gebouw heen. Ja, er wonen ook nog altijd mensen in. Ja. Ik betaal over, het zou toch een beetje bijgehouden moeten worden. Ik kan me nog herinneren wie ik bij met de haai kon wonen. Bij ik je werkhoofd, kroeg de haai die flat hier niet. Nee? Nee, en zo'n ideale flat Ja, wordt we dat. moeten op bepaalde leeftijd samen, maar moeten jullie samen ouder zijn wie 50 jaar. Samen ouder wie 50. Samen ouder zijn wie 50 jaar. En ik groeide de flat niet bijvoorbeeld, nou waarom weet ik gewoon niet op bepaalde regels. En er wordt toen nog, wie per passie komt te wonen, worden er erg strenge regels voor. Bijvoorbeeld dat ze met de fiets naar boven komen en daar zijn hunger en dat allemaal. Wat we zelf merken is dat bepaalde woonwensen moeilijk zijn in te vullen, omdat we aan de andere kant afhankelijk zijn van het aanbod. Dat betekent, en dat merk ik op dit moment heel goed, dat mensen langer moeten wachten op een woning, met het gevolg dat de leefbaarheid minder wordt en dat de mensen dan ook zeggen van het duurt me te lang. Nee, ik vind, ja, ik flat en een gezinswoning, dat vind ik het Jans anders. Dit is veiliger. Ik vind dat heel veiliger. Ja? Ja, hij niet meer. Ja, hij niet meer. Nee, maar een flat in het algemeen, dat giet een veilig gevoel. Ja. Want hij had ik, al die jaren wie het heel nog leuk wordt, ik had me heel nooit onveilig gevoeld. Nooit. Echt niet. Nee. En toen komen ze op een gegeven moment met een flat in de Oud-Derveld. Wie is die flat zo? Ik denk, ja, dat is het. Wat vindt u ervan om in zo'n half lege flat te wonen? Niet leuk. Criminaliteit wordt erger. Hè? Ja. Je moet alles goed afsluiten. Ja, en alles gaat kapot. Hè? Dat is nou eenmaal, hè. Afbraak, dan vragen ze niet meer naar. Maar ja. Hoe lang denkt u dat u hier nog woont? Ja, ik denk toch wel. Misschien voorjaar. Want je moet wachten dat er iemand staat. Heeft u er last van dat die flat er zo bij ligt? Ja, het is de laatste niet, maar het is geen mooi gezicht, hè? Nee. Dat is dingen. Ik bedoel, en het is, je hoort van het af en toe van mensen die er nog wonen van dat en dat is er gebeurd. Hoe vaak de brandweer voor niks er staat, dus dat ze voor niks uitkomen en zo. Dus dit is gewoon vaak verschillend. Ja. Dus, En u heeft een koopwoning? Wij hebben koopwoningen, ja. Ja. Dit zijn allemaal koopwoningen. Ja, dus u heeft er ook wel alle belang bij dat hier de boel netjes blijft. Ja, ja. Woont u hier? Nee, ik woon niet hier, nee. Wat heeft u gedaan hier dan? Een schoonmaakwerkzaamheden van Liekant Schoon. Het lijkt me heel lastig om een gebouw dat afgebroken wordt om dat schoon te houden, hè? Ja, dat is heel moeilijk. Je hebt veel meer extra werk. Hè. Nee, leuk is het niet. Ook vaak genoeg onveilig, vaak ook nog. Waarom onveilig? Ja, wat er vaak gaande is in de kelderen. Drugs en dat allemaal, wat allemaal hier gebeurt. Wat allemaal wordt gesloopt, kelderen worden opengebroken. Er wordt laat de hele kelder in brand gestoken. Ik ben blij dat u hier niet woont. Ik ben blij dat ik hier niet woon. Nee. Fijne dag. Ja, dag.